Ja, Keita-Jan, dit is dan een terugkeer waar jij als speler van Kozakkenboys op gehoopt hebt, denk ik. Er is geen spel tussen te krijgen, een assist en een goal. Ja, klopt. Was heerlijk om weer terug te komen. En ik blijf gewoon altijd mijn best doen. Maakt niet uit tegen wie. En ik heb gescoord en ik heb niet gejuicht, want ik ben ook warm ontvangen weer. Welkom en zo. Dus ik heb niet gejuicht natuurlijk. En we hebben 2-0 gewonnen en goed voor ons. Wat waren de gevoelens toen je vanochtend wakker werd? Is dat dan lekker, weer naar Nieuw-Zuid? Ja, klopt. Het kon twee kanten op gaan. Het kon uitgefloten worden of het kon gewoon zijn zoals het vandaag is gelopen. En daar ben ik heel blij om. Ze zijn je niet vergeten hoor. Je bent heel, heel belangrijk geweest voor het seizoen. Ja, klopt. Ja, dat is waar. Hey, Kozakkenboys, ik sprak net met de trainer van Quickboys. Ik zei, dit is het verschil tussen een heel volwassen ploeg uit de tweede divisie en eentje die nog moet groeien in het proces. Deel je die mening? Op zich wel. Je ziet wel dat wij toch iets meer ervaring hebben. Maar dat komt ook door die spelers. En Quickboys zit nu pas in de tweede divisie. En ze doen gewoon hun best, vind ik. En het gaat niet heel slecht hoor. Ze kunnen wel nog veel beter. Dus dat moeten ze gewoon aanpakken. Hoe is die overgang jou bevallen, zeg maar, van derde divisie naar tweede? Ja, voor mij is het prima. Ik voetbal, ik doe mijn ding gewoon nog steeds. En heerlijk. Ja, dat hebben we gezien. Ja, maar het is heerlijk. Tweede divisie, is ook lekker niveautje. Ik wens je veel plezier. Dank je wel.